De lockdowns hebben voor een nieuwe manier van werken gezorgd. Thuiswerken is nu de norm. Maar de kantoren zijn ook open. Wat betekent dit voor de cybersecurity? Wat vinden de werkgevers en de werknemers hier nou van? Wij gaan de straat op om het te checken. Let's go! Heb je altijd op kantoor gewerkt of werk je ook thuis? Het is een mix. Op het moment is het 2 dagen thuis, 3 dagen op kantoor. Maar ik werk gemiddeld 2,5 dag op kantoor en 2,5 dag thuis. Denk er ook over na over de veiligheid van je laptop, van je verbindingen en dat soort zaken? Ja, zeker weten. Ja, we werken met externe verbindingen en zo. Dus ja, dat is tegenwoordig met allemaal dubbele verificatie en zo. Ja. Nou, je merkt het met inloggen. Dus je kunt niet altijd zomaar ergens inloggen. Mm-hmm. Je kunt niet gebruik maken van alle netwerken. Dus openbare netwerken kun je geen gebruik van maken. Ja. Dus dat soort dingen. Dan is het zo is het afgeschermd, zeg maar. Hoe denk jij nou over veiligheid? Veiligheid zowel op kantoor als op je thuisadres? Daar heb ik echt nog geen moment over nagedacht, eerlijk gezegd. Nee. Maar heb je er wel eens over nagedacht, überhaupt? Veiligheid? Nee. Nee. De urgentie ontbreekt. Mensen voelen en merken nog niet dat het ook hun personen kan raken thuis. Mm-hmm. Ze weten wel inmiddels dat bedrijven, zeg maar, geraakt kunnen worden. Dat is wel een beetje in het nieuws, dus er is iets van gevoel. Mm-hmm. Maar de echte urgentie thuis, die is er nog niet. In die koffiewinkel waar je graag komt, zou je daar bijvoorbeeld wel gewoon op de wifi jouw bankzaken doen? Ja, daar denk ik eigenlijk niet over na. Maar dat zou ik wel doen. Mm-hmm. En ik weet dat ik dan op een IP-adres zit waar mensen dingen kunnen afhangen. We hebben heel veel verschillende reacties gehad hier in Utrecht. Maar ik ben heel erg benieuwd hoe het is in Rotterdam. Let's go! Dit gaat bijna net zo snel als ons internet. Een verbinding via je mobiele telefoon. Mm-hmm. Daar loop je risico's. Hoe hoog staat veiligheid met betrekking tot digitale apparaat bij u in het vaandel? Ja, wel hoog, maar gemak is ook belangrijk. Ja. Dus je gebruikt toch vaak, denk ik, een wachtwoord wat je te veel bij te veel verschillende omgevingen gebruikt. Zowel privé als zakelijk. Ja, absoluut. Weet u wat de veiligheidsrisico's zijn met betrekking tot de mobiele telefoon? Denk het wel. Ja? Ja, via het werk worden er ook regelmatig op gewezen en zo. Ja? Voor inderdaad internetveiligheid en phishing en dat soort dingen. Wat voor risico's ziet u voor uzelf, zeg maar, als het zwaarst? Ik denk phishing, want dat is wel gemakkelijk om erin te trappen, dat je ergens op klikt. Two-step authenticator, dus, die gebruik ik ook. Ja. Op de laptop heb ik allerlei software geïnstalleerd, VPN, et cetera. En pasje die je moet gebruiken om in te loggen, dus dat is allemaal afgebakend. Mm-hmm. Je kan ook niet zomaar USB-sticks gebruiken. Mm-hmm. Dus je kan ook niet zomaar dingen downloaden en allerlei software gebruiken. Het moet allemaal via allerlei kanalen. Mm-hmm. Dus, dat is in principe allemaal goed afgebakend, ja. Nou ja, ik denk dat ik me niet volledig bewust ben van de veiligheidsrisico's. Er zijn wel sommige dingen die je niet kan doen op je laptop zonder echt administrator toegang. Mm-hmm. Maar voor zover ik weet, misschien dat er dingen aan de achterkant gebeuren, die zijn voor mij niet per direct zichtbaar, nee. Ja. Ik denk dat het niet veel nut heeft om angstig te zijn, maar wel echt om op te letten, want het wordt steeds slimmer. Je merkt ook bijvoorbeeld op LinkedIn echt deepfake profielen. Het wordt gewoon steeds slimmer en bijna niet van echt te onderscheiden. Mm-hmm. Dus ja, als je een keer ergens een beetje twijfels bij hebt, dan ga je toch wel even wat dieper kijken. Goh, weet je, waar komt dit mailtje vandaan, dat e-mailadres? Ja. We kunnen concluderen dat de meeste mensen het hybride werk omarmen. De meeste mensen zijn zich ook bewust van de veiligheidsrisico's. Maar wat zijn die risico's nou precies? En wat doet men er zelf nou aan om ze te beperken? En wat doet de werkgever eigenlijk? Dat is niet altijd duidelijk. Degene die daar meer over weet, is onze Vodafone-expert. Nou Joost, je hoort het. Mensen werken ook steeds vaker buiten kantoor. Wat is op het gebied van cybersecurity nou het grootste risico? En wat kunnen ze doen om dit het beste te voorkomen? Nou, als je kijkt naar echt het grootste risico, dan zijn wij als mensen de zwakste schakel uiteindelijk. Maar dat wil niet zeggen dat je niks kunt doen. Waar moet je als ondernemer beginnen? Dat moet je als eerst inzichtelijk maken. Dus waar zitten nou echt mijn bedreigingen in de manier hoe ik werk en welke spullen ik ga gebruiken? Dat is één. Andere kant, maak het een punt. Ga doen. Ga niet wachten totdat er iets gebeurt, maar het is tijd voor actie voor de ondernemer. In een huis heb je ook een slot op je deur. Nou, waarom doe je dat? Ja, ik wil mijn goederen beveiligen. Dat kun je met je IT en met je eigen data ook, want dat is je belangrijkste value voor jou als bedrijf. Dus zorg voor een slot op de deur. Dat kan de mens zijn, wat ik net al zei. Awareness, maak het een punt, leg ze uit hoe dingen in elkaar zitten.
maar zorg er ook dat ze veilig kunnen werken. Of het nou op kantoor is of thuis is, zorg voor een goede device security. Zorg ervoor dat je kijkt welke toegang mensen tot wat hebben. Zorg ervoor dat je je data backup, regelmatig backup, en niet op een tapeje in jouw bedrijf, maar zet het in de cloud neer. En zorg ervoor, ja, welke devices hebben nou uiteindelijk toegang tot mijn internet. Multifactor authenticatie, daar waar het kan, zet het gewoon in. Ga doen, ga onderzoeken, ga het gesprek ook vooral aan. Ga niet zitten wachten, want het is niet een kwestie van of je wordt attacked, maar het is de vraag alleen wanneer dat nou uiteindelijk gebeurt.